versículo 20. Mateo 26, versículo 26 até 29. Mateo 26, versículo 26 até 29. In Nederland is Matthäus 26, vers 26 tot en met 29. Nog niet? Ok, Mateo 26 avisa. Y mientras Cunan estaba de comer, Jesús sacó el pan y después de él quibre y aduna su discípulo y avisa, toma, coma essa aqui toma essa aqui também curva. 27, y después ela coe copa e dona agradecimento, ela dona nang essa aí, visando você tur bebe for de dia. Pastor essa aqui também sangue de aliança. Kutawaru drama pa hopi pa perdão de picar. 29. Mami tapisa boso for de amor aqui. Lo no bebe mais de fruta aqui. De mata de windrive. Tena é dia que me bebe de novo com bolsa de reino de mitad. Com a palavra aqui de nossa mente, a ver, Senhor, nosso pastor, que está atrás, para trazer mensagem para nós, para identificar, para pensar, para betekenis van het kruis van Jezus Christus. Para nós portar referente, para que nós escutemos a palavra do Senhor. Broeders en zusters, goedemorgen, een heel gezegende Sabbat. De betekenis van het kruis van Jezus Christus. Zullen we eerbiedig zijn om te bidden? Vader in de hemel, we stellen ons harten voor u open. We stellen ons harten open voor de Heer Jezus Christus. En we bidden, o Vader, op dit moment voor de uitstorting van de Geest. Laat de Heilige Geest overvloedig over ons komen. Mag die ons vullen met uw volkomenheid. In Jezus Christus' naam. Amen. De betekenis van het kruis van Christus. Als je kijkt, let op de woorden van Jezus. Als je let op de woorden van Jezus. Wat zegt Jezus? Drink allen daaruit. Want dit is mijn bloed, het bloed van het nieuwe verbond, dat wordt voor velen vergoten wordt tot vergeving van zonde. Nou, de eerste vraag die we willen stellen is, en ik vergeet om een vraagteken daarbij te zetten, wat is de betekenis van de kruisiging van Jezus Christus? U weet, vandaag vieren wij het avondmaal. We gedenken dat Jezus zijn lichaam en zijn bloed voor ons gegeven heeft. We eten het brood en drinken de beker, of uit de beker. Eén van de twee, het bloed, is het belangrijkste motief als het gaat om het kruis van Jezus Christus. Als de betekenis van het kruis door de apostelen worden aangegeven. Als je kijkt naar de Bijbel en zie je dat het wordt aangegeven door de apostelen. Dan gaat het vaak over het bloed. Jezus heeft ons, en daar wil ik even laten zien. Jezus heeft ons wat? Gekocht met zijn bloed.
Niet het bloed van iemand anders, maar zijn eigen bloed. En door zijn bloed, dat is de volgende dia's, door zijn bloed krijgen we wat? Vergeving van zonde. Het bloed geeft ons wat? Vrede. En hij brengt ons weer bij God. In de brieven van Paulus komt het een aantal keren naar voren. En zeker in de brief aan de Hebreeën. Juist die brief gaat over de betekenis van het bloed van Christus. Het offer dat hij heeft voor ons gebracht. Als grote hoge priester. Vanmorgen staan wij samen stil bij juist de aspect van het kruis van Christus. Zijn bloed voor ons vergoten. En wij doen dat naar aanleiding van de woorden van Jezus. En wat waren de woorden van Jezus weer? Dit is mijn bloed. Het bloed van het nieuwe verbond. Dat voor velen wordt vergoten tot vergeving van zonde. Stel je het je voor hoe Jezus het zegt. Dit is mijn bloed. Hij weet dat het niet lang meer duurt voordat hij zal sterven. Hij heeft zoveel verzet opgeroepen. U weet het, elke dag deed Jezus zoveel wonderen. En hij heeft zoveel verzet opgeroepen. Dat zijn dood nu onvermijdelijk, of een ander woord kunnen we gebruiken, zeker is geworden. Maar hij wil ook sterven. Niet om zelfmoord te plegen. Niet om een martelaar te zijn. Hij weet dat hij de knecht van de Heer is. De belofte Messias. En hij weet dat zijn dood ons verlossing betekent. Amen. Hij wil sterven voor velen. Voor ons. Voor u. Voor mij. Stel je voor. Hoorde hem zeggen. Mijn bloed voor velen vergoten. Maar ook zo bijzonder. Jezus heeft het over zijn eigen bloed. Hij geeft zijn eigen leven voor ons. Door hem te zeggen. Als je straks uit de beker drinkt. Met andere woorden. Drink allen hieruit. Dit is mijn bloed. Vergoten voor jou. Maar voordat wij avondmaal gaan vieren. Staan wij eerst wat langer stil. Bij de betekenis van dat bloed. Voor Jezus en zijn leerlingen. Had dat bloed een betekenis die voor ons niet vanzelf meer heeft. Met andere woorden, de betekenis wat zij hadden in hun hoofd, misschien is heel anders dan wat wij hebben in hun hoofd, als wij horen over het bloed. Laten we daarom samen nagaan, waaraan dachten zij bij het bloed? Laten we kijken. Wanneer Jezus zegt, het eigenlijk, dit is mijn bloed, wat betekent dit? Wat betekent dat? Dit is van belang om te begrijpen waaraan zijn leerlingen dachten toen hij dat zei. Jezus en zijn leerlingen vierden wat wij noemen Pesach. Kennen jullie dat woord Pesach? Pesach feest. Of de Passover, zeggen we in het Engels. Dat feest herinnerde aan de uittocht uit Egypte. God had zijn volk uit de slavernij bevrijd. En het was een bevrijding door het oordeel heen. En als we kijken naar de volgende dia's. Gods oordeel had Egypte getroffen in 10 plagen. En al deze 10 plagen, die kwamen over het volk Israël. Als je kijkt vanaf het begin, bloed. En dan hebben we de kikkers. En dan kan je doorgaan met al de verschillende wat wij noemen plagen die kwamen over de mens. Gedeeltelijk had de oordeel het volk Israël wel getroffen. Gedeeltelijk niet.
Bij de laatste plaag waren alle oudste zonen in Egypte gedood. Alleen de oudste zonen, behalve de oudste zonen van de volk Israël. Nou, de vraag is, waarom hun zonen niet? Waarom? Waarom heeft de zonen van de Israëlieten niet, de eerste geboren zoon van de Israëlieten niet getroffen? Dan hebben we het antwoord daaronder. Vanwege wat? Bloed. Als we kijken hier naar de volgende. Het bloed van de Pisachlam hadden de Israëlieten aan hun doorposten gesmeerd. En je ziet dat aan de rechterkant van de dia's. Zie je een man, ze hebben een lam geslacht. En wat deden ze? Dan smeren ze de bloed boven de doorposten van elke huis. En de zijkant van de doorposten. En als de Israëlieten, de vernietigende engel, die dat zagen, dan komen ze niet in de huis waar de bloed waar dat gemarkeerd waren. Zo het bloed van het Pisachlam hadden de Israëlieten aan hun doorposten gesmeerd. Waar de Heere op zijn nachtelijke tocht, als je ziet het volgende dia's hier, waar de Heere op zijn nachtelijke tocht door Egypte bloed zag, gingen ze niet naar binnen. En je ziet hier, dit is een schilderij van iemand. De vernietigende engelen gingen door het hele land Egypte. En waar ze zien de bloed gesmeerd op alle de doorposten, dan gingen ze de huizen voorbij. Maar alle huizen waar de bloed niet aangesmeerd waren, al de eerste geborenen zijn doodgegaan. Zo waar de Heer op zijn nachtelijke tocht door Egypte bloed zag, ging hij niet naar binnen. In andere huizen doodde hij wel de oudste zoon. En door het bloed van de Pisachlam ging Gods oordeel Israël voorbij. Het Pisachfeest, dat was het feest van bevrijding uit de slavernij, maar ook de bevrijding van het oordeel. Dankzij het bloed van het lam. Tegelijk was het een feest van hoop. Wat was er over van het volk Israël? En rest, wat was er nog? In Juda en Galilea teruggekeerd uit de ballingschap. Maar het herstel van het volk Israël. Het herstel van de koningschap van David. De komst van Gods rijk. Daar werd nog op gewacht. Het Pesachfeest riep verlangen op naar een nieuwe bevrijding. Omdat de Israëlieten kijken uit naar de Messias die een nieuwe bevrijding zal brengen. En op de feest neemt Jezus de beker. Kan je je voorstellen, Jezus zat met zijn discipelen en hij nam de beker. En wat deed hij? Hij laat de discipelen eruit drinken en hij zegt, dit is mijn bloed. Zo Jezus trekt alle lijnen naar zichzelf toe. Zelf gaat hij in het midden staan. En het gedenk van het bevrijding uit slavernij van Egypte was lang geleden. Het verlangen naar een definitief herstel van het volk Israël, definitief terugkeer uit ballingschap, het krijgt zijn vervulling allemaal in Jezus Christus. Bevrijding uit slavernij, terugkeer uit ballingschap, het herstel van het volk Israël, het komt er door het bloed van Jezus Christus. En daarmee doet Jezus hier een enorme claim. En je kunt op twee manieren reageren op zijn claim. Je kunt weggaan en Jezus verraden, zoals Judas. Je kunt ook Jezus erom uit de weg ruimen, zoals de geestelijke leiders en de Romeinse overheid deden. Of u kunt straks de beker aannemen en drinken. Dit is Jezus bloed, gegeven voor u. Zijn dood is mijn bevrijding. Het is de einde van mijn slavernij van de zonde. Het is de herstel van Gods volk. En van de hele schepping. Drink zo de beker
als we straks avondmaal gaan vieren. Mijn derde punt, als ik kom tot een slot. Maar waarom heeft dit bloed dan zo'n grote betekenis? Waarom? Israël vierde het Pesachfeest, of de Passoverfeest, omdat ze uit Egypte geleid werden en naar het beloofde land werden gebracht. En als je kijkt hier, dan wat? Dan merken we hier, daar werd de bevrijding heel concreet. Als u denkt aan de betekenis van het feest. Ja, de bevrijding wordt daar heel concreet. Omdat wat? Israël vierde Pesach, omdat wat? Ze uit Egypte geleid werden en naar het beloofde land werden gebracht. En daar werd de bevrijding heel concreet. Dan de vraag, ik heb nog een aantal vragen. Hoe kan dat bloed van Jezus, vergoten toen hij gekruisigd werd, zo'n grote impact hebben? De volgende vraag is zijn dood echt vergelijkbaar met een uittocht uit Egypte? Het staat ver van onze leefwereld. Als we denken aan bloed, dan denken we niet zozeer om offers te brengen voor de Heer en lam te slachten. Denken we daar niet meer aan. Offers, een altaar, een priester. Sinds Jezus zijn er geen offer meer nodig. Maar daardoor moeten wij ook meer moeite doen om te begrijpen waarom zijn offer nog wel nodig was. Wat was de betekenis van zijn bloed? En daarom hebben wij het Oude Testament nodig om te weten wat Jezus' leerlingen gedacht hebben toen Jezus zei, dit is mijn bloed. Dat voor velen vergoten wordt tot vergeving van zonde. Als we denken aan de volgende dia's, bloed. Bloed doet iets met de zonde, met schuld. Zo, als de Israëlieten hebben gezondigd, wat moeten ze doen? Bloed, een offer brengen. Zo, bloed doet iets met de zonde, met de schuld. Het lijkt wel of bloed zonde absorbeert en in zich opneemt. Bloed bedekt, als je kijkt naar de volgende. Bloed, wat doet bloed? Bloed bedekt de zonde. Het bedekt de zonde. Het bloed verzoent onze schuld. Ja, het leven van het offer wordt gegeven in plaats van het leven van de zondaar. Zoals de mensen brachten een offer, wat is gebeurd? Dat dier wordt geslacht. In jouw plaats. Eigenlijk, u moet sterven, ik moet ook sterven. Maar wat doet? De dier stierf in ons plaats. En zo wordt het offer getroffen door Gods vonnis. Het offer stierf en neemt, luister naar dit punt. Het offer stierf en neemt door zijn bloed de zonde, als het ware, mee in zijn dood. Met als effect, de barrière die er tussen ons en God is, wordt opgeruimd. Er is een muur die ons van God scheidt. En weet je wat dat muur is? Zonde. Het bloed ruimt de zonde op. Door het bloed worden wij zo weer bij God gebracht. Het offer stierf in plaats van de zondaar. De zonde wordt bedekt en de relatie met God wordt wat? Hersteld. Jezus zegt, dit is mijn bloed dat voor velen vergoten wordt tot vergeving van zonde. En hij zegt dat de discipelen zouden het kunnen snappen. En ik hoop dat jullie ook nu ook iets meer van snappen. Tussen ons en God stond die muur. En de muur van de zonde. Het bloed van Jezus bedekt alle zonden. Jezus neemt alle zonden mee in zijn eigen dood. De zonde, de muur is weg. En door Jezus bloed staat er niets meer tussen God en ons. Avondmaal vieren, de beker nemen en drinken. Zijn bloed is vergoten tot vergeving
van mijn zonde en uw zonde. De bloed ruimt de zonde op en brengt ons weer bij God. En dat is wat wij noemen echte bevrijding van de slavernij van zonde. En dat zorgt ervoor een terugkeer uit ballingschap. Daar wordt echt het leven genezen. Drink zo de beker als wij straks avondmaal gaan vieren. Ik eindig vandaag bij de woorden van Jezus. De zonde is verzoend, broeders en zusters, door de bloed van Jezus Christus. Onze relatie met God is een nieuwe verbond. Een verbond dat niet stuk kan. Als je leeft in eenheid met Christus. En als de geest in je woont. Zodat verbond, dat kan niet meer stuk gaan. Dan kan onze relatie met God niet meer stuk. Avondmaal vieren, de beker nemen en drinken. En door zijn bloed opgenomen in het nieuwe verbond. Dan kan ik ook zeggen, wij hebben door Jezus en de Heilige Geest een relatie met God die niet meer stuk kan. Wij delen in het nieuwe verbond. Stel je voor dat allemaal door het bloed van Jezus. We hebben het niet zomaar over het bloed. We hebben het over het bloed van Jezus, Gods lieve Zoon. Hij heeft zijn leven gegeven voor ons, zodat wij eeuwige leven mogen hebben. Vandaag, om te eindigen, wil ik mijn leven opnieuw aan de Heer Jezus Christus geven. En als u wil dat ook zeggen tegen God, u zegt, Vader, ik wil u opnieuw uitnodigen in mijn leven, in mijn hart. Heer Jezus, ik wil u aannemen als mijn Heer en mijn persoonlijk verlosser. En Vader, ik bid voor de uitstorting van de geest. Is daarvoor wil u bidden? Ik vraag u om op te staan. U staat op als een gebaar om te zeggen, Heer, Vader, ik kom opnieuw in mijn leven. Heer Jezus, ik stel mijn hart weer opnieuw open voor u. En Vader, ik bid voor de uitstorting van de geest. Is dat wat u zegt tegen de Heer? Dat is mijn wens, dat is mijn gebed. Zullen we persoonlijk bidden? Dan vraag ik u om de Vader opnieuw uit te nodigen in je hart. De Heer Jezus Christus uit te nodigen in je leven. En bid voor de uitstorting van de geest. En dan ten einde vragen we God om ons te vergeven van alles wat we hebben verkeerd gedaan. Zullen we persoonlijk bidden? In stilte bidden. Onze Vader in de hemel, wij geven onszelf volledig over op aan u, Vader. Wij willen u uitnodigen om in ons hart te komen. Heer Jezus, wij willen u aanvaarden als onze Heer en onze Verlosser, onze Heiland. En Vader, op dit moment bidden we voor de uitstorting van de geest. Vader, wij willen al onze zonden nu belijden. Alles wat we hebben verkeerd gedaan in woorden, in daden of gedachten. En oh Vader, wij gaan straks zitten aan tafel om avondmaal te vieren. En wij vragen u, oh Vader, om ons allemaal, één voor één, alle volwassenen, alle jongvolwassenen, alle kinderen, aan te raken en ook te zegenen. In Jezus Christus' naam. Amen. Goed. Op dit moment, we gaan de voetwassing doen. Neemt u plaats. Zoals u weet, in de Adventkerk wassen we elkaars voeten. Misschien is het uniek. Als u naar andere kerken gaat, misschien ervaart u dat niet. Maar hier bij ons, we wassen elkaars voeten. Waarom doen we dat? Jezus had de voeten van zijn discipelen gewassen. En hij zei tegen hen, ik, uw Heer en uw Meester, jullie voeten gewassen. En jullie dienen ook elkaars voeten te wassen.
Wat is de bedoeling van voetwassing? Voetwassing is een symbolische iets. Je wil weer in het rein komen met God. Je wil het goed maken met je medemens. Als u hebt ruzie met iemand, moet je naar dat persoon gaan. Om goed te maken eigenlijk. Omdat u weet, misschien vannacht gaat u in bed en u wordt niet meer wakker. We weten het niet. Zo maak het altijd goed. En dat is wat de Heer ons heeft opgedragen om goed te maken. Om het goed te hebben onder ons. Dat wij een goede relatie met elkaar hebben. Zo ten eerste, als u weet dat u hebt iemand uitgescholden. U hebt iemand iets verkeerds gedaan. Ga naar de persoon en maak dit goed. Ten tweede, waarom doen we voetwassing? Stel voor dat u hebt iets verkeerds gedaan in uw leven. Dan hoef je niet opnieuw gedoopt te worden. Eigenlijk. Weet je wat 1 Johannes zegt? 1 Johannes 1 en vers 9. Als u uw zonde beleidt. Ja? God is in staat om u wat? Zonde te vergeven. En u wat? Te reinigen van alle ongerechtigheden. U hoeft niet, als u hebt iets verkeerds gedaan, dan hoef je niet opnieuw te dopen. Sommige mensen hebben dat mentaliteit. Dat denkwijze. Elke keer als je iets hebt verkeerds gedaan, je moet weer opnieuw dopen. Stoppen. Doe dat niet meer. Je hoeft niet opnieuw gedoopt te worden. Wat zegt 1 Johannes 1? Je moet je zonde belijden. Goed maken met God. Ik moedig je aan niet om te gaan zondigen. Dat niet. Dat moet je niet verkeerd begrijpen. Ja? Ik moedig je aan om in het rein altijd te komen met God. En kies voor om een reine leven te leiden. Een oprechte leven met God. Daarvoor moet je kiezen. Daarvoor moet ik ook kiezen. Op dit moment vragen we alle zusters op te staan. Of iedereen op te staan weer. Iedereen weer op te staan. En dan vragen we de zusters te vertrekken naar de zaal. De zusters lopen in een van de zalen hierachter. Als je niet weet waar je moet gaan, volg die andere zusters. Dan komt het allemaal goed. Ja? Zo, we vragen de zusters nu op dat moment nu te vertrekken. En dan straks, op de zusters gaat hier bij. Ja. Zusters gaat hier in de tweede kamer, dat is hierachter, precies hier achter de muur. Ze lopen even achter daar en dan kom je. Mannen die hier zijn om ook mee te gaan. Ja, en de mannen gaat ook hier in een van de zalen hierachter. En dan doen wij samen de voetwassing. Als u niet wil meedoen, dat mag ook. Maar wij nodigen u uit om mee te kijken. Ja? Zo, de mannen kunnen nu gaan.